is ongelooflijk, hé. Leuk dat je hem sjoggen. Nee, de Frieske vlogger. De meesten, wat is het fijn. Het wordt weer mooi waar, hé. De terrassen beginnen weer vol te zitten, hé. Het Wilhelminaplein, oftewel het Zeiland, lijkt weer prachtig bij. Om de meesten die kiezen ervoor om in het ska te zitten. Achter die Bram. Zo, wat vreeg je mij, mevrouw? Ja. Ik ga je wel eens... Ja, hoe net per se, hè. Ik ga je wel eens eerder wat vregen, volgens mij. Ik kan niet. Ja, heb je me wel eens eerder Volgens hij mij heeft wel. mij toen een poot uitgetrokken. Nee. Om maar iets op het ding te zetten. Oh, dat zou Ja, best heel kunnen, ja. mooi Dat zou best kunnen, ja. Ja, en hebben jullie... En die kinderen die zeiden... Oma. Nou, we kunnen ook wel even... Ja, sorry, ja. Wat je allemaal vertelt op straat aan die meneer. En ze zei, dat is niet helemaal oké, hè, oma? Oh, nee? Niet weer doen. Wat had u gezegd dan? Ja, ik ben de gek. Ik ga het jou nou nog een keer vertellen. Ik kan het weer opschrijven. Ja, maar ik ben wel slim, hoor. Ik kan wel goed nadenken. Hou je mond. Oh, Henk, hou je mond. Oh, ja. Ja, dat had ik gezegd. En die kinderen van mij, ze hadden een lol. En de vriendinnen belden onze dochter. Goh, wat heeft je moeder een mooi verhaal op TikTok of zoiets? Ja. Ja, ik ga naar TikTok. Nou, ik ben niet getikt, hoor. Wel getokt? Ja, dat was ik inderdaad. Door jullie. Niet getikt, wel getokt. Ja, door jou, ja. Ja, sorry, ja, mevrouw. Hoe smaakt de koffie anders? Het is hier goed. Ik haal het bij de kaasboer. Lekker voordelig. Koffie bij de kaasboer. Ja, ik ben Leeuwarden en Friesen houden van zuinigheid, nou. €1 zo'n bakje, dat is toch ideaal? Ja, dat is niet duur, maar u had dus koffie bij de kaasboer. Maar waar smaakt het dan naar? Nou, koffie, hè? Oh, dat wel. Ja, wat dachten jou dan? Ja, koffie bij de kaasboer. Ik denk, ja. De kaasboer verkoopt ook koffie. Maar gewoon in een bekertje, weet je wel? Dat is bijverdiensten misschien, weet ik veel. Wat ik me nou wel afvroeg, hè. Het is dat prachtig mooi weer eigenlijk, maar u staat in de schaduw. Ik heb een een prednisonkuur en ik heb van de dokter advies gekregen. Ik mag even niet in de zon staan. Dit is ook niks voor mij, want ik ben liever daar. Ja, toch? Nee, snap ik. Ja. Nee, ik vind het ook een beetje fris worden hier nu. Nou, ga maar gauw verder dan. Voordat je weer rotstreken krijgt. U hebt gelijk, ik ga verder. Hé jongens, ik zou zeggen een hele fijne dag vandaag. Ja, hetzelfde, hè? Want zijn. Hoi. Hoi. Wie stik ik oude zin op? Geweldig. Goeiedag, meneer. Ik even een onderwijs naar het terras. Sorry? Even onderweg naar het terras. Nou, ik ben even aan het wachten op een vriend van mij. Dus toevallig deze keer niet. Maar Valt deze keer anders wel? ja, soms wel. Bent u een terrassenman? Beetje. Valt ook wel weer mee, maar het is soms wel even leuk. Wat doe je dan het liefst op het terras? Nou, even koffie drinken of gewoon wat lekkers. Chocolademelk. Heerlijk. Biertje? Precies, zeker. Nou, op die leeftijd nog niet. Nee, ik zou net zeggen, ik weet niet hoe oud je bent, maar inderdaad, dan mag het zeker nog niet. Nee, klopt. Ik ben 14, dus Ja, een paar jaartjes. Nee, dat is inderdaad, dan moet je even wachten, denk ik. Klopt. Nou, maar het is wel lekker weer gelukkig. Dus dat is Zeker, mooi. ja. Jas kan bijna wel uit. Ja, klopt. Ik heb ook een trui onder. Ik zweet met de pleuris in. Ja, snap ik. Ja, ook een zwarte trui, dikke jas. Je bent er nog niet op gekleed. Nee, klopt. Nee, ik had niet verwacht dat het zo warm ging worden vandaag. Maar ja. Nou, ik moet helaas weer door. Prima. Nou, fijne dag. Jij ook, ontjen. Onchen. Nou, hoi hoi. Hey, hoi. Prachtig, en wat een mooi waarheid. Zit er iets voor, die vrouw die gauw... Wat is die man nou? Hij had een helm op. Dit is gewoon een Sparta met, hoor, dit. Hallo. Ik zie Johan helm op. Goeiedag. Ik zie Johan helm op. Ik zal even op een oud Sparta Metfield weer. Was dan een helm op, hè? Ja, het is geweldig wel. Ja. Het ziet er een beetje overdadig uit. Overdadig? Ja, vind ik zelf ook, hè. Het is een beetje zo druk, dus ja, dat is wel handig. Die zit er wel in, dus vandaar, weet je wel. Dat is wel verrekte handig. Nee, ik had eigenlijk nog een oren helm, hè. Maar ik had deze Sparta Met van de week bij mijn mem ophellen. Die is van mijn Beppenwest, mijn parken. En ja, zie maar even. Oh, dat is mooi, denk je, ja. Dus
Ja, een museumstukje. Je ziet er nooit naar uit, dat ik het wel, joh. Die had, ik denk 20 jaar in het hok staan. Maar een oud vrouwtje geweest, altijd binnen gestaan. En dan meest toe erop rijden. Ja, ik ken hem wel even jaren lid, hè. Nou, graag. Gewoon een e-start of zo zit erop. Ik weet niet precies wat dat inhoudt, maar makken en zo. Wat er allemaal. Wat zei het? Wist je bekend mij met de Spartan? Ja, ik ga zo wel, ja zeker wel. Ja, wel, ja. Het is een beetje de voorloper van de elektrische fiets, hoe zij ze kennen, hè? Ja, van de fatbikes. En die 16 record al. Ja, het is een voorloper van de fatbikes, hoe zij ze kennen. Wat tindere band, maar... Nou, ik vind het wel machtig, hè? Hoeveel bekijkt dat je moet krijgen. Hoe is die Lamborghini of Porsche erin? Ik heb je maar Spartan met. That's the spirit. Maar ja, dan mag nog een oorcent krijgen. Hast maar een haan, joh. Neem ik gewoon in. Hast maar wel joh een haan, toch? Ja, dat wil je, hè? Dat is een beetje recht aan. Oh, jere. Ja, ik moet er nog even een handen in krijgen. Ik heb hem correct. Maar mag dus tegenwoordig verplicht een helm erbij op haar. Ja. Ja, dat moet dus eigenlijk bij de fatbikes ik wel, vind ik dan. Maar... Nou, Ik maar ben leren opvoerd. Ik ben hier rek in de stad. Maar ja, leuk toch? Voor de jeugd en zo. Dat moet ik wat leuk blowen nou. Ah ja, dat ding vroeger zelfs ook. Hier met de scooters, die ging ik ooit eerst de hut racen ook over de fietspaden heen. Hekken de wals in je met zijn jerm in mijn fiets in stuwen en dan leiden we op Burg. Ja, mooi dat. Zeg je, lijkt wel op het is maar dat ding. Ja, ik moet even switchen. Ik kom van een heel serieus gesprek van een advocaat en zoek daar weer. Dat vind ik wel hartstikke mooi. Maar hey, wat zit er? Doe maar rustig hoor. We willen gewoon even jerren. Dat is het hele verhaal uit. Jerrelidden. Starten en lopen. In mijn beleving maakt dit ding uit vol met lawaai. Je rit nog als een tier, hè. Ongelooflijk. Maar ik zit er gewoon uit te denken. Ik weet nog dat ik ook aan mijn maat. Ik vind het nou leuk om op te rieten, maar ik zit wel eens op marktplaats. Ik denk ik wel steen. Maar er ben nog verdomd weinig in zulke staat. Dit is een creërs niet, hè? Ja. Ik ben er net zo bekend, maar hij maakt het zo besturen. Ja, echt nog zo'n mooie oude fietscomputer, zie ik wel. Ja, die zit er volgens mij origineel alles nou. Dus maar nog even een accu zien. Kijk hem ook weer elektronisch start dat goed is. Ik zei net dat e-start, dus je zult inderdaad ook wel mijn knopje. Dus nou, hier zit een knopje natuurlijk, het is om het starten wezen. Ja, klopt. Ja, volgens mij wel. Nee, ik ben Joert van de moment al bij de Green Sterren geweest. Van de weekend Pegen en Marm in de West. Ja, dat is heerlijk. Ja. Ja. Nou, succes ermee, joh. Ja, dank u wel. Ja, en bedankt voor deze demonstratie. Ja, tuurlijk. Oh, ja. Oh, zo, ja. Jeetje, joh. Nou, dat gaat er. Dan zit ik even vol gas, ja. Ja, vol gas, joh. Een piep in de banden voor. Hey meisje, succes met de vlog. Dank je. Goed zin, hè. Ongelooflijk, hè? Vol gas. Prachtig. Wat een mooi ding. Wauw. Wat is dit voor raar ding nou? Wat is dit? Ach, zijn je jas is een elektrisch ding, denk. Gadver. Gadver. Elektrische motortank. Blah. Elektrische rotzooi. Huh. Hoe is het met u? Ja, wel goed. Met jou? Ja, ook heel best. Bedankt dat je het draagt. Nou, geen probleem. Dat, Ik heb net nieuwe kleren gekregen van mijn vriendin. Wat vind je ervan? ja, wel mooi. Waar is het vandaan? Het is van de Next. Oh, nou, dat ken ik niet eigenlijk. Online gekocht of? Ja, online uit Engeland komt het. Oh, nou, het staat wel mooi hoor. Nou, dankjewel. En mag je vragen waar je onderweg naartoe bent? Naar het station. Ik kom net van de piercingwinkel. Oh. Ja, kijk. Je hebt een nieuwe piercing. Ja, mijn hele oor zit vol en ik was gisteren in het zwembad en toen viel die eruit. Dus ik moest even er opnieuw in. Maar het zit weer goed. Moet hij dan opnieuw gepierst worden of moet er gewoon een nieuw iets in? Nieuw staafje en steentje erop, maar voor de rest... Want dat is door het stukje van het oor. Oh, daar. Ja, ik heb hem een beetje vol, maar... Hoe heet zo'n piercing dan? Een conch piercing. Conch? Conch. Ja, het is een beetje een verslaving geworden, maar het is ook wel ellendig, want dan valt hij er weer uit en is het weer ontstoken en dan lig je er weer op. Maar, het is wel mooi, toch?
Nou, nee, zeker, staat je goed. Je hebt er meerdere inderdaad. Maar wat heb je dan met piercings? Gewoon voor de shine. Mooi, leuk. Beetje versiering erop. Krijg je ook wel eens reacties op? Ja, mensen zeggen wel eens van, nou, je hebt je oor ook wel vol. Verzamel je oud ijzer of zo. Maar dan moet je niks van aantrekken. Dan moet je gewoon zeggen, ja. En geeft het ook nog problemen dat je bijvoorbeeld op een luchthaven bent bij beveiliging of zo? Ja, dan gaan die poortjes wel eens af. Maar dan zeg ik gewoon, kijk. En dan is het, oh, oké, loop maar door. Dus misschien helpt het je ook wel. Nou, ben je er blij mee? Ja. Op naar de volgende? Ja, ik wil hier nog één, want ik vind deze nog niet. Deze vind ik nu nog leeg. De oren is nog niet af. Maar dan stop ik wel echt, denk ik. Je kunt nog verder gaan met de neus of zo. Nee. Daar ben ik niet voor. Geen gezichtspiercings. Nee, ik hou het bij mijn oren en. Je ziet mij niet lopen met een tongpiercing of wenkbrauwpiercing. Nee. Maar dit is ook wel populair. Ik weet niet hoe het heet. Dat is bij zijn neus zo. Zo'n koeienring. Ja, nee. Dit is niks van mij. Oren en daar hou ik het bij. Nou, prima. Dankjewel. Geen probleem. Ken je de Friese vloggen? Ja, ik ken het wel. Ik kan alleen geen Fries, dus. Maak je Ik uit. zie het wel eens voorbij komen, ja. Dankjewel voor het gesprek. Geen probleem. nou. Werkt ze nog? Ja, dankjewel. Ja, of niet. Ik weet niet wat je aan het doen bent. Maar, nou ja, oké. Verder reis nog. Hoi. De handhaven dit. Nou, goeie. Ik denk, je investeert mij snel hier. Ik denk misschien worden dit de nieuwe ouders van de handhaving. Dat je misschien even zit te zien van, nou, we rollen dit in en dan krijgen we dit ervoor waarom. Nou, we hebben krijgt even bezocht om een ruil te doen, maar de eigenaar moet net om leek. Dus ik denk dat we ons verlies pakken en dan gaan we gauw verder gaan. Maar de benzineprijzen is denk ik net het doen voor ons. Hè? Dit is nog een beetje op stroom, toch? Ja, klopt. Stekker hier, hè? Ja, dat wordt goed gegeven, maar ik denk, jeetje, wat een auto, joh. Ja, daarvoor ben je wat werk, hè? Grote jongensdroom. Ja, op een gegeven moment naar zitten zien. Ja, voor de wedstrijd wel. Ja, het bootbisje denk ik. Ja. Zo moet meer werk maken dan dat we nou doen. Ja, dat zal wel gebeuren, maar ik denk. Ja, dat denk ik wel. Ja, dan maak er nog een baan bij had, denk ik. Want anders rijden we het net op, denk ik. Nou, prima. Wat voor die. Nou, misschien wat voor die. Dit is een auto? Ja. Ik heb geen idee. Ja, het zou kennen, maar ik ben wel op zoek naar een auto, maar eigenlijk een elektrische. Nou ja, dan hebben we nog een Mitsubishi. Zo mooi. Ja, misschien wel als zelfs een auto te hebben van handhaving. Ja, nou ja, wie zie je nog collega's, dus dan kun je straks in rijden. Ja, hè? Oh, jeetje. Nou ja, ik weet het niet, joh. Ik haak al werk, dus ik denk niet dat ik een dubbele baan binnen maar. Nee, ja, dan kun je straks om zo'n auto. Ja, misschien wel. Ja, wat is het zeggen, ja. Nou, wij zijn wel 40. Ja, wist dat ik even verder. Nou, succes hè. Tjee, jongen, een mooie AMG. V8, biturbo, 4MATIC. Wat betekent dat eigenlijk? 4MATIC? Wat is dat? Dat is met jouw wiel of zo? 4MATIC, V8, biturbo. Wat een ding, jonge machine. U bent van de Verda? Ja, zeker. Wat voor opleiding doet u bij de Verda? Beveiliging. Ja. Wat wilt u later beveiligen? Dat weet ik helaas niet. Ja, ik weet nog niet eens of ik blijf hier in Nederland. Wat dan? Waar wilt u dan naartoe? Nou, ik wil hier het liefste blijven, want in mijn land de situatie is onduidelijk op dit moment. Dus dat. Dan moet ik ook even nadenken, waar zou u dan vandaan kunnen komen? Komt u uit Oekraïne? Of? Ja, zeker. Ah, oké. En hoe lang bent u hier al dan? 3 jaar. Hoe vindt u het hier in Nederland dan? Nou ja, mooi. Het is een mooi Europees land, vind ik. U zou wel graag weer terug willen naar Oekraïne? Ik twijfel een beetje. Waarom twijfelt u? Nou, de situatie in Oekraïne is niet best op dit moment. En ook in mijn stad. Dat ligt dicht bij frontlijn. Dus dat weet ik op dit moment helaas niet. En wat zou gebeuren als u wel terug gaat? Dat weet ik helaas niet. Ik weet niet wat er gaat laten gebeuren. Maar is het ook zo, want ik weet niet hoe oud je bent hoor, maar dat je bijvoorbeeld als je terug gaat naar Oekraïne, dat je ook in het leger moet of zo? Of? Ja, dat wel. Ik ben 18 jaar. Ja. Maar ja, officieel gezien niet, maar er kan wat gebeuren. Maar is dat ook een reden om niet naar Oekraïne te gaan? Dat u denkt van, hé, dan moet ik straks misschien het leger in? Maar ja, één van de redenen. Of laat ik het zo zeggen van, zou u bereid zijn om voor uw land te vechten in het leger? Nee, dat niet. Want ik ga niet voor mijn land vechten omdat ik te jong ben daarvoor, vind ik. Nee, snap ik inderdaad. Maar ja, als de oorlog voortduurt, u wordt ouder en u gaat terug, dan kan het misschien best wel zo zijn, toch?
Ja, dat wel. Maar dat wordt te zien. Snap ik wel. Maar tot die tijd doe je dus de opleiding beveiliger hier in Nederland. Jawel. Valt het goed? Ja, tot zover. Nou, veel succes mee in ieder geval. Dank u. Oké, nou, tot ziens hè. Tot ziens. Ja, ken je het, de Frieske vloggen? Ken je het, de Frieske vloggen? Ja. Ja? Mag ik ook wat vragen of niet? Zou wel kunnen. Ja. Komt u ook uit Oekraïne? Nee, ik kom gewoon uit Nederland. Oké, en waar komt u vandaan als ik vragen mag? Stiens. Sorry? Stiens. Oh, het Stins, hier vlakbij. Ja. En u bent de klasgenoot dan van de Oekraïense meneer? Ja. Oh, ja. Oké. Jullie waren samen even op pad? Ja. Ik moest even naar de H&M. Oh, oké. Wat was er bij de H&M? Ik moest broeken passen. Voor de beveiliging of Nee, gewoon voor burgerkleding. burgerkleding? Ja. Gewoon normale kleding. Dit is uniform. En normale kleding noemen wij burgerkleding. Maar ga je naar het leger of zo? Wat is het idee? Nee, ik ga niet naar het leger. Oké, omdat je zegt, een beveiliger is geen burger? Ja, maar ook wel toch? Ja, maar meer qua kleding. Wij noemen gewone kleding op school burger. Want wij hebben er ook nog handhavers en VEVA rondlopen. Dus daarom zeg je dan op een gegeven moment van... hé, kijk, daar loopt iemand in burgerkleding. Ja. En dat kan dan zoiets zijn als wat ik aan heb bijvoorbeeld. Ja. Ja, zou je dit omschrijven als burgerkleding? Ja. En wat u nu zelf aan hebt, is dat dan burgerkleding of hebt u nou beveiligingskleding aan? Ik heb nu beveiligingsuniform aan. De jas ook dan, of is dat alleen De jas is ook van het uniform. een onderdeel van het uniform? En wat wilt u dan later gaan doen met beveiliging? Ik zou het liefst de douane wacht. Ja, maar Ik zou het liefst de douane in willen. ja, aan de grens, maar dan bij het vliegveld of juist aan de grens. Ja, hoe moet ik dat zien? Het liefst bij het vliegveld. Paspoorten controleren. Ja. Zo zie ik ze altijd. Maar goed, dus ze zullen wel iets meer doen, denk ik. Maar... Douane gaat bijvoorbeeld ook door koffers en alles heen. Kijken of er ook illegale voorwerpen in zitten. Zoals drugs en planten die niet in het land mogen zijn. Vindt u het dan interessant om bij andere mensen in de bagage te kijken? Op zich wel, aan de ene kant wel, aan de andere kant niet. Het gaat er bij mij meer om of ik verboden spullen kan vinden dan. Nou, duidelijk verhaal. Dankjewel. Alsjeblieft. En succes met het vinden van de burgerkleding. Dank u. Mag ik wat vragen, meneer? Ja hoor. Ja? Want ik zie je op pet. Ja. En ik zie je een hele mooie doe op pet. Ja. Ben je een doe melker? Ik ben doormelker, ja. Nou, best. Ja. Inmiddels net meer. Nee, en waar is dit van? Waar komt het Ik van? ga een YouTube kanaal, de Frieske Vlogger. Oh, de Frieske Vlogger. Ken je dat? Nee. Nee, joh. Nee, joh. Maar je bent dus eigenlijk een doe-melker met pensioen. Ja, ja, ja. Maar is er net iets wat je heel lang dwang kent, dat doe-melken? Ik heb eigenlijk geen idee. Nou, ik ken het net met de man op mijn regenen. Oh, zo. Dus. En ik ben verhuisd en ik woon in een appartement. Dus ik ging net een doorhok bij haar. Nou ja, het ken wel, maar dat is misschien een beetje een bende. Nee. Nee, past net. Nee, pas net, nee. Missie Odek. Ik mis het al laat, maar mijn zoon had doen. Dus ik ging alle dagen heen, ook wel. Dus. Leuk. Ja. Dan moet je er helemaal heen, denk ik. Ja, ik denk het wel. Of iemand zelf wat meer te vertellen. hè, maar, Nee, ik ga niks meer vertellen, nee. prima. Nou, hoe het nog voor die nog. Nou, ja, fijne dag. En waar ging dit zien? Op YouTube. Ik ga een YouTube kanaal, de Frieske Vlogger. Ja, als je gewoon intypt op Google, dan vind je het wel. Wat vind je nog van het mooie waar? Prachtig. Heb je er lang op wachten? Ja, En wat wist je nou aan nog het meeste uit dat het mooi waar is? de vakantie. Ja, leuke ding doen. Heb je wel vakantieplan? Ja. Oh, jammer. Nee, grapje. Nee, flauw hè, maar wist je heen dan? Ik zou in de mei naar Ibiza gaan en in de zomer waarschijnlijk naar Portugal. Weet je, goede vooruitzichten, zeg. Ja, En waarom Ibiza? ja, dat is wel mooi. Ik ben er nog net geweest, dus wel leuk om even heen te gaan. En wat verwachten staat om te treffen? Ik hoop mooi waar natuurlijk. Misschien nog een leuk feestje en gewoon het mooie uitzicht daar. Dat is wel een beetje een party-eiland, toch Ibiza? Ja, klopt. De hoofdstad voor mij te krijgen. Ja, zeker. En Portugal, wat is daar te beleven?
Ja, daar zul ik misschien heen op stage. Dus dan ben ik de 3 maand. Wat voor stages is erin dan? Iets met marineonderzoek. Van de beesten daar die daar leven. Skierig. Ja, Bepaalde beesten of alle beesten gewoon? nou vooral dolfijnen en orengrutte beesten die er in het water leven. Die dan onderzoeken. Toch fijn, want die orka's die zwemmen er ook gewoon om, toch? Daar of niet? Ja, volgens mij wel. Oké, nou, denk er maar om. Ja, komt goed. Zit zelfs net het water in misschien met die beesten, weet ik niet, maar... Nee, vooral op een boot is het dan. Mooi fruit zegt nee. Ja, Succes. dankjewel. Nou, ontzettend. Hondje. Oké, hoi. Oh, mag ik u wat vragen, mevrouw? Ik maak even een video hier op straat. Ik vraag de mensen op straat even wat ze aan het doen zijn eigenlijk. Is goed. Ja, is goed. Nou, super. Hey. Ja, wat vindt u ervan dat het nu weer mooi weer is? Hartstikke leuk. Ik ga nu wel echt letterlijk een ijsje gaan eten. Dus daarom ga ik lekker van de zon genieten. Op een specifiek plek dan een ijsje eten? Of, Bij Pier is toch wel het lekkerste. Oh, ja, ja, u heeft echt onderzoek gedaan en dat is als best uit de bus gekomen. Onderzoek is een groot woord, maar laat maar zeggen, ik heb een beetje geprobeerd. En dat viel bij mij het beste in de smaak. En krijgt u ook al een beetje de lente in uw hoofd of zo? Zeker, ja. Hoe uitzicht dat dan? Heb je dan zin in allemaal dingen? Of, ja. Veel meer buiten zijn. Nou, nu in plaats van op de fiets stappen, gewoon even lopen. Dus Oh, leuk. Nou, succes met een ijsje eten. dankjewel. Jullie ook. Ja, dank u wel. Tot ziens. Hoi. Je bent wel heel vrolijk onderin, naar ik het idee. Of je bent gewoon vrolijk of je hele leuke muziek erop. Ja, allebei wel. Ja, het is mooi waar, dus ja, ik ben wel vrolijk, ja. Ik ga terug. Wat voor muziek doe je dan? Nou, ik zweer een Shen, ik weet het net zo goed. Ook Green World van de Gorilla's. Oh, Gorilla's, ja, dat klinkt wel leuk. Ja. Ja, dat is wel leuk inderdaad. Ja. Maar je ook niet dus echt van het waar? Wat brengt dat die jongen los dan? Nou, wel vrolijkheid en ik ben gewoon blij en ja, al je mensen hier op de straat en ik vind het ja, dat maakt het me vrolijk, zeg maar. En we hebben hier een onderwijs net aan, maar dit is al deze vrolijkheid. Nou, mijn vriend die komt me zo ophellen bij de hoofden, dus ik ben onderweg naar mijn vriend daar. Ja. Misschien wel een reden voor vrolijkheid. Ja, ik wel, ja. Er gebeuren al je goede dingen in je leven, hak ik wel erop. Ja, het is een goed hier, nou al. Okay. Oh. Ja. Ja. Ja, dat is leuk, wat positief is. Ja, dat vond ik echt wel, ja. Ja. Want waar kom je naar wijk, vreeg je mij? Haas. Ja. Ben je dan een hazer? Ja. Een echt oude zoon ben ik. Nou, ga terug, maar je praat wel Fries dus. Ja, klopt inderdaad. Ja, mijn familie die komt uit Dronriep en Weesum, dus ik spreek wel Fries, ja. Snap ik, ja. Nou, Tieren, dank. Hey, ik wens je een hele noffe dag. Ja, fijne dag nog. Ja, dank u wel. Hey. Goed, Sjen. Ja? Ja, ik ben mensen wat ontvregen, ja. Maar wie heb ik aan het vregen, hè? Ja? Eigenlijk net. Wat dan? Dit lauwst even een mooi incognito hier, maar wie kom je net bij? We zijn weer mooi even rustig zitten. Waar kom je al bij dan? Die komt bij het zwaar. Wees zwaar, je bent een rare richting waar ik aan dan. Ja, maar ja, hier hebben we de zinnen, hè? Ik kan het onder wien lezen, want zo waait het net. Best mij. Nee, maar wie mag je rijden zitten? Wie zit je? Viel dat net lekker warm? Het is heerlijk. Jazeker. Vrees je hem ik in wat, jongen. Hier zit je rek, hè? Ja, ik negeer hem net, hè, per se, hè. Maar er is wel maar reclame, hè. Veenstra lijkt dat erachter bij V. Helemaal. Ben je de baas van? Ja, al bijna. Of ben je onderwerpt hier? Oh ja, al een beetje, ja. Maar die houdt niks. Nou, de baas kan ik zeggen, nou ja, hey, dit is niet goed voor het personeel. Dat het personeel... Je meldt je mooi net ziek, want je bent nou lekker om aan het relaxen. Inderdaad, dat jij er ook bij, hoor. Ja, er ook bij. Ja, wat zit er blij wijs met jou? Ja, dat denk ik wel, ja. Hartstikke mooi, hoor. Ja, jong. Net dan, maar daar waarom een beetje zwaar, of? Ja, dat mag maar. Ja, als er zin aan voor, dus dan gaan wij weer voor. Ja. En dan mooie wedstrijden. Ja, dat zou maar. Ja. Ja, een beetje relaxen. Wat zei je? Neem je net bij de elbow? Nou, ik ken een afspraak maar zitten, dan ben we er. Eén keer is leuk, hè? Ja. Nou, succes maar, hè? Goed zijn, hè? Ja, hier weg, hè? Hoi. Oh, dat is de café P. Hoe is het met u? Goed, met u? Ja, ook heel best. Mooi zo. Een tijdje geleden heb ik ook al eens een keer gesproken. Ja, Ja. dat was vorige zomervakantie, toch? Ja. En hoe is het nu met jou? Helemaal goed. Ja. En met jou? Ja, heel goed. Wat houdt jou zo al dagelijks bezig?
Dagelijks bezig. Gewoon positieve vibe. Ja, dat een beetje, man. En meer fitness. Ja, dat Helpt het? een beetje, man. Wat zei je? Helpt het? Dat helpt heel goed. Dat helpt echt heel goed. Wat train je dan vooral op? Gewoon mijn armen, man. Meer op mijn armen, rug, chest. Dat een beetje, man. Een wijs man zei ook wel eens een keer van never skip leg day. Ja? Ja, maar doe je wel eens leg day of niet? Ja, tuurlijk. Tuurlijk, maar niet zo vaak dan armen of benen. Of armen of schouders en zo. Het mooie weer komt straks weer aan, hè? Dus als je een t-shirt aan hebt... Daarom wil ik ook mijn betere kast een beetje breder worden, toch? Ja. Dus ja. Ja? En voor wie dan? Voor jezelf? Of, Nee, gewoon voor mezelf. Gewoon breder over straat kunt lopen. Ja, tuurlijk. Tuurlijk. Dus ja, dat een beetje, man. Voor de rest, niks, man. Een positieve vibe. Lekker weertje erbij, toch? Ja, heerlijk, hou ik van. Ja, wie niet? Ja, wie niet? Ja, ik hou niet van de winter. Nou, Nee? Doe maar niet. Meer dan zomer dan in de winter, vind ik. Moeten we de winter dan maar afschaffen? Ja, doe maar. Okay. Ja, dan zal ik even bellen met mijn vrienden beiden. Dat gaat moeilijk, hè? Dat gaat moeilijk, ja. Afgelopen jaar was het wel een beetje koud, hè, met al die sneeuw. Ja, lekker. Ik ben lekker in de sneeuw, gewoon lekker thuis. Gewoon lekker binnen, kachel aan. Chocomelk met slagroom erbij, hoppa. Ja, lekker toch? Ja. Dat klinkt dan wel lekker. Ja, dat is ook wel lekker. Dat zeg ik eerlijk. Ja. En wanneer komt dit op YouTube, als ik vragen mag? Ja, ik weet niet. Moeten we kijken. Volgende week of zo, denk ik. Ja, abonneer, deel. En ja, abonneer en deel. Dat zeg ik je alvast. Ja, super, bedankt dat je het even gezegd hebt. Hè? Ja, jongens, abonneer en deel. Ja. Liken? Liken. En doe je best. En maak je school af. Nee, wat een goede tip. Ja, voor de kinderen. En hou het positief. Geweldig.